Dit is mijn beslissing. De zaak is afgedaan. Dank u wel. Ik ben hier stapelgek geworden, maar gerust weet door deze twee mensen. Er wordt dus geboomd in de flat. Nou, het is gewoon treiteren. De vrouw is psychisch gestoord. Heb ze me uitstaan lachen? Houd die man tegen je. De grootste roddelbende zit hier. Zit niet in de kleuterklas hier. Mijn moeder heeft zoveel verdriet gehad hiervan, hè, dat jullie mij hebben aangevallen. Ze heeft ze ons leven gekost. Stapelgek word ik van ze. Ze molt mij, ze slopen mij. In haar doen en laten is zij een barhoofd, een psychiater is beperkt. Jullie worden anoniem gebeld. Ja. Doet er niet zo achterlijk. Ik ben onderweg naar Hardingsveld, Giessendam. Daar woont de 58-jarige René, nu alweer zo'n 2 jaar, in een seniorenflat. Lekker rustig, zou je denken. Maar niets is minder waar, want al vanaf dag 1 wordt René helemaal gek van het oorverdovende gebonk van haar bovenburen. De buren maken me echt stapelgek. Stapelgek, echt, hè? Gewoon echt gek, dat ik echt gevaarlijk word. De bovenbuurtjes in kwestie, 70ers Gerrit en Adrie, snappen er helemaal niks meer van. Volgens hen zit de overlast bij de buurvrouw niet in haar oren, maar tussen de oren. Want nog rustiger leven dan zij nu doen, kan bijna niet. Wij maken geen herrie. Wij maken geen herrie. Als er wat herrie tussen aanhalingstekens zou zijn, dan zijn dat de zogenaamde leefgeleiden. Ja. Inmiddels staan beide partijen recht tegenover elkaar en wordt het dus hoog tijd dat meester Visser zijn oor te luisteren komt leggen en een einde maakt aan de herrie in de seniorenflat. Ik hoor heel de dag hier in dit huis doef, doef. Ik hoor dat geluid over heel de woning. Gewoon boven me. Lekker koffie. Ja. Dan hebben we hier geluiden. Heel hard. Bonk, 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 bonken. Wij veroorzaakten geen geluidsoverlast. Ik zou niet weten hoe ik het moet doen als ik hier lekker zit te lezen. En dan hoor ik ze ook nog eens lopen. Dus dan lopen ze altijd naar die hoek daar. Zo lopen wij. Ik weet niet wat er verkeerd aan is. Ze schamen er eigenlijk helemaal nergens voor. Ik loop gewoon zo in huis. En elke keer die gestamp. Zo. Kom op, zeg. Wij gaan niet zo stampen. Zo lopen mensen niet. Ik hoor ze praten. Dat is het ergste. Is weer een auto bijgekomen, hè? Zie je het? Ja. Pesten me hier gewoon weg. Dat is er aan de hand. Hebben gewoon een hekel aan mij of zo. Wij haten haar niet. Dat mogen wij als christenen niet doen. Ja, ik heb geen goed woord over, hoor, voor die mensen. Maar zij maakt ons voor leugenaars uit. Ze stampen. Ze pesten mij. En je mag niet liegen. Liegen, dat mag niet, dat is zeker. Helemaal klaar ben ik ermee. Echt waar. Het is niet te leven hier. Zo, daar zijn we dan. In Hardingsveld, Giessendam. En dit is de flat waar dit geluidsdrama zich afspeelt. Eens even kijken, daarboven op de 7e verdieping. Daar wonen de bonkende buren Gerrit en Adrie. En op de 6e daaronder woont dus René. En die heeft dus heel veel overlast. Nou goed, dan ga ik eerst een kopje koffie doen. Eens even kijken. Nou, ziet er allemaal keurig uit. Nummertje. Goedemorgen, René. Victor van meester Frank Visser, ja. Hoe het uitspraak. Ik zie je staan. Ja. Oh, je hebt ook een cameraatje, ja. Ja. Doe jij boven de deur open, kom ik naar je toe. Ja, dat is goed. Dank je wel. Tot zo. Goedemorgen. Goedemorgen. Kijk eens aan. Goedemorgen. Goedemorgen. Mooi uitzicht, hoor. Ja, prachtig.
Victor? Ja, René. Ik kom kletsen over de bonkende bovenburen. Ja. Ja. Is het erg? Heel erg. Ja, anders was ik er niet waarschijnlijk. Nee, wou ik net zeggen. Zullen we maar gelijk eens even gaan luisteren dan? In ieder geval kletsen. Dat is goed. Kom maar binnen. Ik volg jou. Gezellig huisje. Ja. Hé, je moet luisteren. Hier is het. Hier is het bonken. Hier heb je de meeste last. Ja, ja. Maar stampen, stampen met de voeten. Je denkt dat het echt met de voeten is? Ja, het is met de voeten. Maar als in... Nee, nog harder. Zo. Altijd, 3 keer. Maar zo loopt geen mens. Nee, daarom. Dus het is op mij gericht. Je denkt dat ze het expres doen? Ja, dat vind ik heel erg. Het is heel storend. Ik heb nooit geen rust in dit huis. Nooit. En dan ga ik koken, hè, om 5 uur. Elke avond, hè, altijd. Dan sta ik hier. Dan gaan ze boven me staan. En dan is het allemaal dit. Maar zoals jij het nu vertelt, klinkt het bijna alsof ze jou achtervolgen in je eigen huis. Ja. De buurvrouw die heeft een obsessie tegen mij. En die is geobserveerd. Ja, die is heel de dag met mij bezig. Ook 's nachts. Ook 's nachts? Ook 's nachts. Wat hoor je 's nachts dan? Nou, als ik op bed leg, dan ga ik bijvoorbeeld een uurtje of een kwartier leg ik op bed. De slaapkamer. Ja, schrik niet. Je hebt nog geen behang. Nee, dat komt omdat ik hier niet aan toe ben gekomen. Waarom nog niet? Omdat ik stapelgek van ze word. Want ze gaan boven me staan, stampen. Dat meen je niet? Dat meen ik echt. Ik schrik er echt van. Ik zit echt zo, wat was dat? Dat is toch niet normaal? Maar je bent helemaal opgefokt. Ja, dat ben ik ook. Ik word er stapelgek van. Echt stapelgek, echt hoor. Echt helemaal gek. Nee, maar ik merk... Ik slaap hier ook niet. Hoe bedoel je? Dat gaat niet. Want hier slapen de hoofdduintjes. En die maken mij heel de nacht wakker. Dan pakte ik mijn matras op. Dan had ik hem zo. En dan probeerde ik geen herrie te maken. Het was echt gek voor horen, dit. Nou, en dan hop, en dan ging het zo. Dan nam ik het mee. En dan ging ik hier slapen. Hier zo. Ja, nou, dat duurde niet lang. Dat het rustig bleef. Want de volgende dag altijd, dan stonden ze hier. Dus omdat ik in mijn eigen slaapkamer niet kan slapen, moet ik hier slapen, in de woonkamer. En dan zet ik mijn app aan. En dan... Heerlijk rustig, zeg ik altijd. Want dan komen ze niet door, maar door dit komen ze niet heen. Dat ken je. Nou, dan ga ik lekker leggen, zo. Heerlijk, hoor. En zo kom ik tot mijn rust. Ja. Hoe lang woon je hier nu al, René, in deze flat? Deze nu 2 jaar. 2 jaar? Ja. Wanneer is de ellende begonnen? De dag dat ik mijn bed hier neerzette. Vanaf dag 1? Ja. En wat gebeurde er toen? Toen begon het met tikken. Dit hoor ik. Dit geluid. En wat dacht je toen? Ik kon het niet thuisbrengen. Dus ik dacht, wat is dat voor een geluid 's nachts? Tik, tik. Tik, tik. Tik, tik. Ik word helemaal dus getikt door dit getik. En toen na 4 weken, toen werd er gebonkt. Stappen, echt zo boem, boem. En toen kwam mevrouw Overduin erbij. En die zei, niet doen, ophouden, niet meer doen nou. Toen hoorde je ze gewoon praten tegen. Ja, toen hoorde ik ze. En toen wist ik het. Nou, en op de deur was ik zo radeloos. Toen ben ik naar boven gegaan. En toen heb ik aangebeld. En toen deed mijn bovenbuurvrouw open. En toen zeg ik, ik heb last van tikken, 's nachts en bonken. Ik zeg, zijn jullie dat? Nee, zegt ze, dat komt niet bij ons vandaan hoor. Wij leggen op 10 uur op bed. Ik zeg, oh, dat is goed. Toen zegt ze, hey meid, en anders neem je toch een lekkere borrel? Nee. Dan slaap je lekker. Met die glimlach? Ja, met die glimlach. Dat vond ik heel erg. Want dit... Deze vrouw, dat zit daar helemaal niet.
Zou het ook kunnen zijn. En toen zou je toch zeggen, nu is de boodschap duidelijk? Juist. Is het toen beter geworden? Nee, erger. Nog weer erger? Nog weer erger. Dat was al tongen los. Er werd geroddeld? Ja. Ja. Toen viel ik op. Bonken, 's nachts. Dat jij dat zou doen? Alles komt bij mij vandaan. Ik ben het zwarte schaap, zeggen ze. Ja. Want niemand gelooft je? Nee, dat doen de bovenburen niet. Nee, zij zo lief. Nee. Nou moet ik natuurlijk ook die vraag gewoon aan je stellen. Ja. Ben je niet gewoon in de war? Ja, van jullie. Van de bovenburen. Van de bovenburen ben ik in de war. Klopt. Maar zit het niet tussen je oren? Nee. Mijn spiegeljater heb toch gezegd. Dat is het niet. Je bent helder, jij. Ze pesten mij gewoon. Want anders kom jij 's nachts niet elke nacht boven mijn bed staan stampen. Het wordt hoog tijd dat er een einde komt in deze zaak. Ja. Want ik zie dat jij eraan onderdoor gaat. Ja. Meester Visser komt samen met een expert vandaag de zaak grondig onderzoeken. Wat is jouw eis voor hem? Nou, dat ik geen overlast meer van ze heb. En dat de bovenbuurvrouw niet over mij praat in de flat. Roddelt. Het is mij duidelijk. Even rustig aan. Ik kom je zo meteen weer halen als meester Visser onderweg is. Moet het kastje weer aan? Ja, doe maar. Ja? Ja hoor, lekker rustig, hè? Nou, het is maar net wat je rustig noemt. Ja, ik ben het gewend. Tot zo. Jongen, wat een heftig verhaal, zeg. Verdrietig eigenlijk. Want René zegt dat ze geen seconde meer rust heeft in haar eigen huis. Ze wordt helemaal gek van alle lawaai van de bovenburen. Daar is ze dan ook de hele dag mee bezig. En het ergste is nog wel dat ze denkt dat de buren het expres doen om haar te pesten. Daarnaast wordt er een heleboel geroddeld. Hoog tijd om kennis te maken met de buren. Bijzonder, Bel. Goedemiddag. Goedemiddag. Gaat het over het eind? Victor. Adrie Hoefden. Victor. Fijn kennis met u te maken. U weet waarvoor ik kom, hè? Ja. Dat is bekend, ja. Dat is bekend. U bent welkom. Dank u wel. Het is misschien een rare vraag. Maar wij zijn gewend de schoenen uit te trekken. De schoenen uit te trekken? Nou, dan doe ik dat voor u. Ja. En waarom wilt u dat graag? Ja, we zijn dat gewend van vroeger. En zeg maar het motto van... breng modder en nat niet verder als de mat. En het is voor de buren een herrie als je er loopt. Nou... U valt met de deur in huis, laten we het daar maar eens even over gaan hebben. Kom je verder. Dank u wel. Leuk huis heeft u. Nou, gezellig. Gezelliger. Ja. We wonen hier ook heerlijk. Ja, maar ja. Maar ja. Wel ruzie met de onderbuurvrouw. Ja, zij heeft ruzie met ons. Zij heeft, ja. Ja, want zij zegt... Het zijn lawaai-papegaaien. Ik loop op eieren hier. Dus dat kan toch nooit? Hoe bedoelt u dat? Dat ze van ons last hebben. Dat kan niet, zegt u. Nee, we leven... Weet het. Rustig. Ik zie dat u nu al heel veel doet, hè? Oh, ik heb er zoveel gejankt. Ja, voor haar is het heel emotioneel. Ja. Zullen we even rustig gaan zitten om verder te kletsen? Ja? Hoe lang woont u hier nu al? 4 jaar. 4 jaar. Want ik geloof dat u het hier wel heel erg naar uw zin heeft, hè? Oh, zeker. Met alle medebewoners. Het zijn allemaal broers en zussen van elkaar. Behalve eentje. Behalve één. Het zwarte schaap. Ja. Het is gewoon een rotte appel in de mand. Die maakt aan het gaven fruit te schaam. Dat kent u wel, die spreekwoorden. Dus dat is gewoon met haar ook zo. Nou zegt de buurvrouw op haar beurt dat u... in de gemeenschappelijke ruimte van de flat beneden... met de andere buren over haar praat. Hoe weet de buurvrouw dat? Ja, de buurvrouw hoort dat natuurlijk weer van andere bewoners. Nou, weet je wat het is? Het praatje is gewoon... elke dag heb je rustige nacht gehad, Adrie. Dan leven ze zo met ons mee. Echt, en dan praten we erover. Ja. Maar ik ga verder niet roddelen of wat dan ook. Bij de woningverhuurder hebben ze een dossier... van haar en ook bij de politie hebben ze een dossier. Dus dat zegt toch wel van dat ze ook elders overlast veroorzaakte. En dat heeft u van horen zeggen? Ja. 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 Horen jullie de onderbuurvrouw wel eens?
Wij hebben veel overlast van de onderbuurvrouw. Jullie hebben ook last van haar? Van haar. En wat doet zij dan? Wat hoor je? Bonken. Met een stok. Boem, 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 boem. Heb je wel eens iets teruggedaan? Ja. Ja. Wat dan? Met een stok. Tegen het plafond daar, oh. Teruggebonkt. In die hoek? Ja. Ik denk, ik ben er klaar mee. Het interesseert me niet meer. En dan deed ik zo. Als ik dat doe, dan ben ik heel boos op die mensen. En dan denk ik, dan krijg je nu de volle laag terug. Ik deed eigenlijk zo. Zo boos was ik. Dan zit je rustig op de bank. En dan schiet je gewoon tegen het plafond aan. Als het heel stil is in huis, zie ik je te lezen. En ineens bonk, bonk, bonk. U heeft dus ook last van de buurvrouw? Ja, dat is zeker. Wij hebben last van de buurvrouw. Wat hoort u nog meer naast het bonzen van de stok? Ze belt anoniem. En dan is het zo, als het anoniem is, nemen ze niet meer op. Want wat gebeurt er als u wel opneemt? Dan horen we dat de telefoon erop gaat. Te kinderachtig voor woorden, dit. Ja, dat is zeker. Plus ook nog een kinderachtige gebeurtenis van dat zij vruchten. Eerst de tomaat en later pruimen tegen de balkon gooit. Met glas? Ja. Ja, daar stonden we hier koffie te drinken en daar kwam ineens een pruim. En daar lag een keer een tomaat. Ja. Belachelijk. En ik zag de buurvrouw met zo'n bledje van tennissen. Zag ik ze in de hand, want ik zag duidelijk de arm. Ze plaagt ons. Zij is gewoon gestoord, psychisch. Is zij niet normaal. Heeft ze alles nagedaan tegen u? Ja. Ja. Vertelt u eens. Het was een storm geweest. En toen is er een stuk van het hek van het balkon losgegaan. En toen kwam ze naar boven. Toen zegt ze, je moet ophouden, anders maak ik je af. Echt waar? Echt waar. Jij. Met dat gebaar erbij? Met dat gebaar erbij. Was helemaal overstuur. Toen ben ik zo bang geworden. Want als ik naar beneden ga met de lift, dan sta ik te kijken van hij gaat toch wel verder, hè? Hij stopt toch niet op de zesde? Dan bent u bang dat de buurvrouw instapt? Ja. Dan heb ik zoveel moeite. Dan ga ik rillen en beven. Snap je dat? Dat ze bang voor je zijn? Ja, dat begrijp ik. Ja, ik ben ook bang op dat moment voor mezelf. Maar dan word ik altijd angstig, hè, als iemand dit zegt. Ja. Want dat betekent eigenlijk dat je zegt, René, ik heb mezelf niet in de hand. Nee, dat klopt. Dat is zo, dankzij haar. Want ik ben niet zo. Maar zij haalt dat uit mij. Maar geef dan eens eerlijk antwoord. Waar ben je dan bang voor? Nou, dat ik die vrouw een keer wat aandoet. Ja, maar doe me niet. Dat ga ik niet doen. Zevende etage. Deur open. Ik vind het heel verdrietig om u zo op uw eigen bank te zien zitten in de stress. We gaan er gauw wat aan doen. Meester Visser komt hier straks naartoe. Wat is uw eis voor meester Visser? Dat de opera stopt. Dat de buurvrouw niet meer klaagt en niet meer pest. En het belangrijkste is dat zij hier vertrekt. Hij wil gewoon dat ze weggaat. Ja. Dat is niet mis. Ik kom u straks weer halen als meester Visser onderweg is. Tot dan, even rustig gaan. Prima. Even geen stress. Ha. Ik vind het een hele trieste zaak vandaag, want beide partijen geven dus aan dat ze zich niet meer prettig voelen in hun eigen huis. René zegt dat ze eigenlijk 24 uur per dag met de bovenburen leeft. En Adrie en Gerrit zeggen dat hun woongenot volledig verdwenen is. En beide partijen zijn zo boos dat ik denk dat die tikkende tijdbom binnenkort een keer echt ontploft. En daarom ben ik heel blij dat meester Visser onderweg is. Die heeft zijn vaste geluidsdeskundige meegenomen. Ik heb met beide partijen afgesproken voor de flat. Kijk, René, goed dat jij er al bent. Ik haal de buren. Gert en Adrie, komen jullie erbij? De buurvrouw staat al te wachten. Oh, fijn. Ik schrok, mijn hart stond bijna stil. Moet ik hier nou vanmiddag
mij praten. Jullie wonen zo'n 2 jaar nu boven en onder elkaar. Geven we elkaar nog een hand? Ja hoor, ik wel. Ja hoor. Adrie. Nou, dat is in ieder geval een goede start. Ja. Begin jij eens. Met nou, waar je nou zo'n last van hebt? Nou, weet je, het is als ik natuurlijk in een ruimte sta in mijn huis... Ja? Dan wordt er altijd geklopt boven me. Doen jullie dat? Nee. Ik vind de buurvrouw een slang. Ik vind haar gewoon heel geniepig en niet eerlijk. Ga ik even naar deze kant, want jullie zeggen... wij hebben op onze beurt ook heel veel last van het geluid van de buurvrouw. Ja. En dan heb ik het over de stok, waarmee jij uit woede tik tegen het plafond. Ja, heel vaak, ja. Nee, dat klopt dus niet. Waarom niet? Nee? Omdat ik dat maar 2 of 3 keer heb gedaan. Nou. Maar nu zeg je het 2 of 3 keer. Net zeg je, ik heb dat vaker gedaan. Maar dat maakt me niet uit, maar ik ben eerlijk. Ja, ik ook. En nu niet. Ze liegt en ze is vijandig en ik ben er bang van. Echt. Ik ben zo bang. Laten we doorgaan naar een aantal andere zaken die er spelen. Jullie worden anoniem gebeld. Ja. Waarvan jullie vrijwel zeker zijn dat zij het is. Hoe kom je erbij, mens? Doet het niet zo achterlijk. Ja, maar... Schrei eens uit. Getikt. Ja, en uit de duim gezogen. Dan hebben we nog het pruimenincident. Ja, dat klopt. Heb je dat gedaan? Ja. Ja, nou, toch? Belachelijk. Ja. Nee, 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 even nu niet cynisch. Ik zeg ook precies wat ik wel doe. Dat heb je echt gedaan? Niet. Ja, dat heb ik gedaan. Waarom heb je dat gedaan? Gewoon omdat ik er helemaal klaar mee was. Allemaal dat gebonk boven mijn hoofd, heel de nacht mij wakker maken. Kom op, zeg. Dat is toch gewoon een teken van dat je psychisch in de war is. Dan ben je nog naar de deur gegaan. Op een gegeven moment was het... Dat heb ik ook gedaan. En toen heb je tegen de buurvrouw gezegd, ik maak je af en je hebt dit gedaan. Nee, dat heb ik absoluut niet gedaan. Die deed zo en toen zei je, ja, jij. Ik ontken niks. Maar je hebt wel gezegd, ik maak je af. Ja, dat heb ik gezegd. Ze hebben me met de dood bedreigd. Dat is toch abnormaal? Vertelt u eens wat dat met u gedaan heeft. Niks, want ze stond hard te lachen toen ze de deur dicht deed. Nee, het is niet waar. Oh, ja, hoor. Hoe kan je nou erom lachen? Kun je er nou om lachen, ja? Als iemand zo gek is, die dat doet bij u. Ze had het bloed onder mijn nagels vandaan, die vrouw. En nog wat, ze zuigt mij leeg. En dat wil ik niet. Ik wil niet leeggezogen worden. Laten we nou zo echt eerlijk zijn. Waarom pest je me altijd? Waarom doe je het? Ja, maar wat zit er nou in je hoofd? Maar ik zeg het nee, voor jou. Nee, het zit niet in mijn hoofd. Maar, dat mag het niet. Dat klopt. Eén seconde. Een goede dag. Goedendag. Meester Visser, goedemiddag. Mag ik u voorstellen aan beide partijen? Dag, René Suiker. René woont hier op de 6e verdieping. Adrie Overduin. Dag, meester Visser, Gerrit Overduin. En Adrie en Gerrit, die wonen op de 7e boven René. Hoe zal een verrekijker hebben hier, hè? Ja. En er is heel veel ellende over heel veel geluidsoverlast. Ja, u beschuldigt elkaar van bonken. Ja. Dan moeten we maar eventjes de gebruikelijke testjes doen, hè? Ik hou via de telefoon contact met u en dan hoor ik wel wat u van me wil. Ja, dat is goed. Die kant op. Ja. Oké. Okay. Ik vond het verschrikkelijk dat ik daar in huis moest zijn. Dan gaan we hier met z'n allen naar binnen, voeten vegen. Want daar gebeurt alles volgens haar. Dan moeten we maar eventjes de gebruikelijke testjes doen, hè? Ja. Kan jij gewoon bonken, stampen? Weet u wat ik doe? Ik zie hier namelijk de pantoffels staan van Gerrit. De pantoffels van Gerrit. En dat ik daarop ga lopen. Is goed. Het was bijna niks van te horen. Heel af en toe hoor ik een zacht getikt. Ja, klopt. Is het een beetje zoals u het ook hoort? Nee, ik word iets verder. Ja. Okay. En nu zal ik even stampen met de sloffen van Gerrit. Ja. Maar zo loop je niet. Ik moet toch gaan huilen van blijdschap gewoon. Eindelijk gelijk. Dus ik ben niet gek. En ook niet getikt. En het zit ook niet tussen mijn oren. U hoort ook de bovenburen praten, zegt u? Ja. Dat en waar hoort u dat? Hier. Heel erg. Hier? Ja, hier. We zien hier altijd in de hoek. Victor, kan je mij verstaan? Hij praat gewoon terug. Wacht. Hier is een lek. Meester Visser! Ik kan u horen. Ja. En mij ook. Ja, ik kan je nu woordelijk verstaan. Maar zo praat je toch niet met elkaar? Hallo? Nee. Zo hoor ik het. Dat een mens zo doortrapt is, zo kan liegen en bedriegen en de zaken omdraaien, daar staan we echt perplex van. Wat gaan we nu doen? De vloer wilde ik nog even kijken. Ja, dan gaan we nu naar uw woning.
Ja, ja? Prima. Ja. Naar boven. Ik vind het niet erg dat mijn bovenburen bij mij kwamen testen. Want ik ben een vrij makkelijk mens. En mijn deur staat altijd open. Voor iedereen. Ja. Dan moeten we even kijken waar we die vloer kunnen zien, hè? Voordat u verder gaat, heeft u mij nog nodig, want ik loop alleen maar in de weg. Hebt nu een kwartiertje vrij spelen. Ja? Tot zo. Ik ben bezig met een buurtonderzoekje over de flat. Ja, klopt. Over geluidsoverlast. Geluidsoverlast? Nooit van gehoord. U bent de onderbuurvrouw van René, hè? Ja. Heeft u ook wel eens geluidsoverlast? Midden in de nacht. Om 2:30. Heeft u wel eens last van geluidsoverlast? Gekkie. Ik hoor 's nachts zware bonken. En ik ben erg doof. En ik word er wakker op. En wat voor cijfer zou u de geluidsoverlast geven? Zeker wel 8. Een 8. Heb ik op school nooit gehaald. Een 8. Ik ook niet. Mag ik even onder de vloer kijken? Ik heb hier een stukje. Oh ja. Ah, okay. En dit ligt eronder? Dat ligt eronder. Mijn schoonzoon is naar IKEA gegaan. Oh, dat komt van de IKEA. En die hebben gezegd, dit is goed voor flat. Oké. Okay. Maar u heeft daar geen certificaat van? Of zoiets dergelijks? Dat geven ze bij IKEA niet, hoor. Dat doen ze niet. Heeft u wel eens last van geluidsoverlast? Ja. Ja, dat zegt u heel zelfverzekerd. Waar denkt u dat het geluid vandaan komt? Nou ja, ik denk van 6, maar ik kan niks bewijzen. Dan bedoelt u René? Ja. Ja. En allemaal hebben ze rekel aan, want ja, de een vertelt de andere dat ze zo'n herrie maken. We hebben de geluidsoverlast van haar harde muziek. Van de buurvrouw? Van de buurvrouw. Van René? Ja. Wat voor muziek hoort u dan? Ja, het is housemuziek. Het is net als een discotheek. En het voelt ook wel een klein beetje als de hele flat tegen mevrouw Suiker, tegen ja, René. Ja, dat is misschien wel zo. Ik weet niks, hè? Ze schijnt ook andere verdovende middelen te zijn. Oké. Dus er wordt over gesproken? Ja. Ja. Ja, maar ja. Niet geroddeld. Nee, ik begrijp het. Zie ik wel een stukje? Dat loopt hier onderdoor, zie ik. Ja. En dat is hetzelfde spul? Ja. En er ligt verder niks meer onder? Nee. We hebben het wel gezien, denk ik. Nou, we gaan afscheid nemen daar. Zij heeft geen bewijs, maar ons bewijs is dat voldoende. Daar moet meester Visser over oordelen. Beste mensen, ik heb het hier wel gezien en gehoord. Wat heb jij daar voor een boodschap bij? Ik heb even een buurtonderzoekje gedaan naar geluidsoverlast. En dat presenteer ik zo meteen tijdens de hoorzitting. Dat heb je weer gedaan op eigen houtje. Goed, we zien elkaar straks terug tijdens de hoorzitting. We hebben zojuist tijdens het locatiebezoek wel gezien dat beide partijen compleet doof zijn voor elkaars klachten. Het is een enorm welis-nietenspel geworden. En de grote vraag is, waar komen nou toch al die geluiden vandaan en wie spreekt hier de waarheid? De bingo deze week is afgelast, want het is hoog tijd voor de hoorzitting met meester Visser. Ik ben niet nerveus. Nee, want ik laat het allemaal op me afkomen. Ik voel me heel sterk, want de hele flat staat achter mij. Ons. Mensen, wij zullen meester Visser verrassen met ons Jupiterlied. Ja. Zingen, zingen, vrolijk zingen, dat doen wij mee met plezier. Onze zang zal u bekoren, ook al zijn wij nog geen ster. Nou, dank u wel voor deze muzikale intermezzo. Goed, we zijn hier in Hardingsveld, Giessendam. En aan de orde is de zaak tussen René Suiker en Gerrit en Adrie Overduin. Ja, u beschuldigt elkaar van bonken. Ja. Dat hoor ik heel veel, ja. U zegt ook dat wij s'nachts bonken. Ja. Bonken. Ja. Tot 5 uur, dan slapen wij. Ja, dat is nou helemaal zo. Ja, wie zijn er dan bij ons s'nachts? Dat weet ik niet. Alleen maar de goudvissen. Ik zeg dat u het bent. U klaagt over, nachtelijk gebonk en hard gepraat. Nou, het is gewoon treiteren. S'nachts? Ja, wat dacht je nou waar ik het over had? Dat ik nooit kan slapen. Altijd bonken. En wie zegt dat dan boven mij? Ja? S'nachts. Niet doen. Uitscheiden. Er zijn geen niet kinderen bij mij s'nachts. Kunnen jullie alle twee zeggen, ja? Dat ik spiekjes gek ben? Doe mij ik helemaal niks. Ik weet niet wat ik hoor. Blijf en horen de test is al het uit, want ik hoor je praten.
Dat hebben we toch getest, of niet? Dat is toch mogelijk bij mij? Victor. Ja. Ja, eigenlijk als een echte onderzoeker ben jij op stap geweest. Ja, ik heb een klein buurtonderzoekje gedaan. Buurtonderzoek gehouden, want of meer mensen dit soort bonkgeluiden horen. Op die zesde, zevende, achtste verdieping daar rondom... daar merk ik wel op dat heel veel mensen toch de geluidsoverlast wel een cijfer 8 geven. Ja. En eigenlijk aan de andere kant van de flat, daar zeggen mensen dat ze wel leefgeluiden horen, maar dat die eigenlijk geen zware overlast hebben. Meneer Rolfsen, u heeft de vloer onderzocht, de ondervloer. Dat is correct. En? Maar die ondervloer die voldoet niet aan de 10 decibel verbetering voor de contactgeluidisolatie. En het doet maar tussen de 2 en de 4 decibel verbetering ten opzichte van de betonvloer. Dus het kan kloppen dat ik ze heb horen praten? Ja, het appartementencomplex is zeer gehoorig. Ja, ik heb vandaag geprobeerd zonder telefoon met Victor te praten, terwijl Victor boven zat en ik beneden. Ja, moest ik wel flink schreeuwen? Ja, ik ook. Een leek die binnenkomt, en meeste vissen, die hoort dat niet. Wat ik dan al hoort van, of niet doen, of ophouden, dat hoor ik. Wat? Ik hoor. Ja, dat ken denk jij dat wij 18 jaar zijn? Nee. Denk jij dat ik gek ben? Goeie. Mensen. Ja, toch? Hallo. Jij vindt mij toch gek? Dat zeg ik niet. Dat heb je wel gezegd. Oh, dat kan. Ik ben gek geworden. Ja. Ja, u vertelde ook aan mij van of hulp heeft ingeroepen. Ja hoor. Ik ben hier stapel gek geworden, maar gerust weten door deze twee mensen. En daarom ben ik hulp gaan zoeken, omdat ik geen nacht meer kon slapen. Geen ene nacht word ik met rust gelaten door ze. Jij hoort 's nachts mijn moeder zeggen, hou op, ja. Schij uit. Boven mijn bed. Ja, oké. Okay. Ja. Maar mensen... Je zit niet in de kleuterklas hier. Het, is, ja. Het wordt een beetje irritant. In de kleuterklas hier. Misschien is het interessanter om eens te kijken natuurlijk van... worden die geluiden gemaakt? We hebben, of dat wil zeggen, u heeft een onderzoek gedaan over hoeveel dagen? Een week of 3 geleden ja. Heb ik van zaterdagochtend tot maandagavond geluidmetingen gedaan. En daar wisten zij niets vanaf? Daar wisten de bovenburen niets vanaf. Ze hebben niet hun gedrag kunnen aanpassen? Nee. Nou ja, dat komt bij een aantal waarnemingen uit dat ik ook midden in de nacht inderdaad bonkgeluiden hoor. En die komen niet bij mevrouw Suiker vandaan, want dan zouden ze harder moeten zijn. Ze komen ergens uit het appartementencomplex vandaan. Als er wordt dus gebonkt in de flat? In ja. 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 Ja, er wordt gebonkt. Maar het kan ook zijn dat dat van een appartement links of rechts vandaan komt. Dus dan hebben we als verdachte 211, 213, 215, 217 en 247. Maar die zitten nog weer verder naar boven. Dat weet ik dus niet, meester Visser. Daar kan ik ook geen antwoord op geven. Wat we wel zeker weten, is dat u nog wel agressief bent geweest naar de buren. Ja, dat klopt. U bent aan de deur geweest daar. Ja, moet luisteren. Dat had de reden dat ik helemaal niet meer tot rust kwam in mijn eigen huis. Toen heb ik aangebeld. En toen kwam deze open te zeggen, hier moet je me kappen, want anders maak ik je af. Dat heb ik gezegd. Maar ja, het komt wel heel bedreigend over. Ja, klopt. Maar dit heb ik dus niet gedaan. Absoluut niet. Ik weet wat ik doe. Meester Visser, mijn vrouw stond te huilen. En als je dat niet ernstig op dat moment niet, hoor. Ze ging naar mij toe. Meneer Overduin. En ik zat de krant te lezen. En houdt je mond even, joh. Ja. Ik ben aan het praten. Ja, weet ik. Als je bedreigd wordt, ga je daar staan lachen. Dan ga je meer huilen. Er is ook nog gegooid met pruimen. Ja, dat vond ik wel heel bizar. Toen dacht ik, waren die in de aanbieding of zo? Ja, klopt. Hoe kom je erop met pruimen te gaan gooien? Ik lust geen pruimen, meester Visser. Nee. Maar ik liep bij de voedselbank. Oké. En daar had u ze gratis gekregen? Nee. Nou, dat leek me niet helemaal de bedoeling van de grondgever. Nee, klopt. Meester Visser, mevrouw Suiker is psychisch gestoord. En ze liep alles. Ik ben blij dat er geluidtesten geweest zijn. Dat iemand misschien psychisch niet in orde zou zijn... Nee, betekent niet dat hij niet gelijk kan hebben. Dat zijn twee losse dingen. Nee, meester Visser, mijn moeder woonde hier nog in de flat. Ja. Die vrouw is er ook aan dood gegaan. Mm-hmm. Van het verdriet. Ja, ja. Erg, hè? Mijn moeder heeft zoveel verdriet gehad hiervan, hè? Dat jullie mij hebben aangevallen. Schrikkelijk. Ze heeft ze al een leven gekost. Ja. Ik vind het een schande hoe ze hier nu reageren met hun gelach. De grootste roddelbende zit hier. Want ze hebben ze allemaal verguisd. En dat was het. Er wordt hier... Er wordt nu gewoon letterlijk gezegd oprotten hier. Wie zei je net oprotten? Dat heb ik gezegd.
Maar waarom doet u dat, meneer? Omdat zij ook niet de waarheid spreekt tegenover die mensen. Maar we gaan toch niet dat soort dingen roepen hier? Dan zeg ik, die hoort dan hier ook niet in de flat bij die oudjes. Als ik kon verhuizen, dan had ik het wel gedaan, meester Visser. Echt. Maar ik heb geen geld, joh. Ik weet voldoende. Ik sluit de hoorzitting en dan kom ik straks bij je terug. En dan zeg ik wat ik van de zaak vind. Ja? Tot straks. Stapelgek word ik van ze. Het molt mij, ze slopen mij. Ik loop op eieren, want ik ben bang als ik gewoon loop... dat ik dan toch de buurvrouw nog plaagt. En dat is niet zo. Even lekker in je eigen huis. Wachten op de uitspraak. Wat denk je dat meester Visser gaat beslissen? Ik denk wel dat meester Visser wel voelt wat er aan de hand is. Want ze hebben haar eigen zo laten zien. En die man heeft het allemaal kunnen zien, dus wat ik meemaak. Mijn vraag is eigenlijk, hoe moet dit nu verder? Ik hoop dat ze het gaan verhuizen. Dat is jullie grote wens, hè? Ja. Nog een paar minuten geduld, meester Visser is er bijna uit. Dames en heren, na een lange, heftige dag... waarop we van het bonken en het tikken via het pruimen gooien... uiteindelijk terechtkwamen bij de ondervloer... is het eindelijk tijd geworden voor de uitspraak. En de grote vraag is natuurlijk... wat gaat meester Visser nou toch beslissen... zodat de rust weer terugkeert hier in de seniorenflat? Ik ben blij dat ik niet in zijn schoenen sta. Ik wil u allemaal vragen voor zover mogelijk om te gaan staan. Want hier is meester Frank Visser. Dank u wel. Gaat u zitten als u wilt. Uitspraak in de zaak tussen René Suiker tegen de familie Overduin. Voldoende gebleken is dat er vanuit de woning van Overduin... inderdaad enig geluid doordringt tot in de woning van Suiker. Niet gebleken is echter dat de familie Overduin zich misdraagt... door opzettelijk te bonken en hard te praten gedurende de nachtelijke uren. De geluiden die wel zijn waargenomen... door onze deskundigen, zijn aan te merken als normale leefgeluiden... die buren van elkaar hebben te dulden. Echter, van buren mag wel worden verwacht dat ze redelijke maatregelen nemen... om geluidsoverlast zoveel mogelijk te beperken. Dat heeft de familie Overduin niet gedaan... omdat de gelegde ondervloer niet voldoet aan de normen. En daarom moet de familie Overduin... een ondervloer leggen die daaraan wel voldoet. Voor wat betreft het gedrag van mevrouw Suiker... te weten bonken, dreigen en pruimen gooien... en het op andere manieren lastigvallen van haar buren... kan ik kort zijn. Dat gedrag kan absoluut niet door de beugel. En mevrouw Suiker wordt daarom ook met onmiddellijke ingang verboden... om daarmee door te gaan. Voor een gedwongen vertrek uit de flat... zoals is geëist, zie ik vooralsnog onvoldoende klemmende redenen. Wil je daar als rechter toe besluiten, dan moet er echt iets heel bijzonders aan de hand zijn. Ten slotte vorderen beide partijen een verbod op roddelen. Ik zal dat verbod echter niet geven, omdat een dergelijk verbod... dat tegen de vrijheid van meningsuiting schuurt, niet of nauwelijks valt te handhaven. Dat brengt mij op een slotopmerking. Het is mij wel duidelijk... dat mevrouw Suiker met de nodige persoonlijke problemen kampt. De wijze waarop haar mede-flatbewoners hiermee omgaan... ook tijdens deze hoorzitting... getuigt van weinig inlevingsvermogen en respect. En ik doe dan ook een dringend beroep op de woningcorporatie... om te zoeken naar een oplossing. Dit is mijn beslissing. De zaak is afgedaan. Dank u wel. Nou, meester Visser heeft gesproken. De ondervloer moet vernieuwd worden. Prima. Ja? Heb ik er voor over. Hartstikke fijn. René, er komt een nieuwe ondervloer in bij de buren. Denk je dat dat gaat schelen? Dat hoop ik wel. Ja, dat hoop ik ook heel erg voor jou. Daarom, dat zien we wel. Maar daarnaast heeft meester Visser ook gezegd dat jij niet meer boos mag worden. Klopt. Niet meer agressief mag worden. Klaar mee? Ja, helemaal klaar. Heel goed. Ja. Hoe dan ook... zolang jullie in ieder geval in deze flat nog boven en onder elkaar wonen... wens ik jullie het allerbeste. Ik hoop dat iedereen in de flat met respect ook in de toekomst met René... een nieuwe start zou willen maken. Want anders is samenleven in deze flat met elkaar niet mogelijk. En dan wens ik u in ieder geval een hele fijne avond en bedankt voor uw komst.
Nou, meester Vissen, het zit er weer op. Het was een rumoerige, onrustige dag. U had de hamer nodig vandaag. Ja, ik hou er normaal gesproken niet van, maar als het nodig is, dan hamer ik het allemaal af. Ja, zit u nou thuis te kijken en wilt u ook graag dat de buren afgehamerd worden? Wacht dan niet langer, mail of bel ons, komen we zo snel mogelijk naar u toe. En dan lossen we het op. Zo is dat. Bedankt voor het kijken weer. Tot volgende week. Dag. Nou, lekker naar huis. Ik heb trouwens nog een zak pruimen over. Ik dacht, misschien wilt u dat nog testen. Dan wilt u er eentje. Nou, dank je feestelijk, Victor. Zo'n zak zure pruimen, daar komt niks aan de lente komt daarvan. Zure pruimen? Zure pruimen. Ik reek me de bek niet open. Ja, je kunt ze... Nou, laat maar.